Mijn zon heeft me in de auto gegeven. En mijn verlof. Ja, sorry. Moet die vent. Ik ga hem laten schrikken. Wat hebben we nog meer? Een hele gevaarlijke speler erbij. Ja. Jij gaat het helemaal... Jij gaat in positie. Kijk, Xenie. Hi, Xenie. Hallo, Xenie. Oké, boeit hem niet. Xenie staat in positie, toch, Xenie? Ja, oké. Die vent die komt binnen en dan... Verder heb ik eigenlijk nog niet nagedacht. Wat zou ik opzetten? Kijk achter je. Ja, kijk achter je. Jongens, hij is thuis. Hoi. Hoi. Hoe staat hij daar? Ik kom vandaag niet in lachen. Shit, ik kan niet stoppen met lachen. Ik achter je. Ik kan me echt niet in houden. Oh, sorry.